we staan niet op het Malieveld, maar daar worden wel stevige discussies over. En dan zou je nog speerwerpen kunnen organiseren daar. Dan kan je in ieder geval iedereen raken. Ga jij maar alle postcodes langs van alle mensen die besturen dit land. Die wonen allemaal in betere wijken. Misschien een paar niet. 1 euro geïnvesteerd in sport levert je 2,5 euro bedrijfseconomisch op. Alleen het is niet dezelfde dag. Er zijn heel veel helden in de sport, maar heel weinig helden in bewegen. Soufiane vind ik een van de mooie voorbeelden dat hij beide doet. Anneke van Zanen is voorzitter van NOC-NSF. Ze heeft een achtergrond in de accountancy en als topambtenaar bestuurder en toezichthouder. Johan Wakkie was lange tijd directeur van de Koninklijke Nederlandse Hockeybond en onder andere voorzitter van het Jeugdsportfonds. Helaas bereikt sport niet iedereen. Vanuit hun brede ervaring in de topsport en breedtesport delen Anneke en Johan hun inzichten. En ontwikkelen ze initiatieven om sport toegankelijk te maken voor alle kinderen en jongeren. Dit is de Kitty Koelemeijer podcast. Om mijn podcast te steunen, abonneer je op mijn kanaal. Klik ook op het belletje, dan blijf je op de hoogte van alle nieuwe afleveringen. Die hebben allebei uitgebreide ervaring in topsport, in de breedtesport. En toch bereikt sport niet iedereen. En daar gaan we het over hebben. Hoe komt dat? Ja, start jij? Ja. Start ik. Nou, ik denk dat het komt omdat het woord sport maakt het eigenlijk een beetje ingewikkeld. Want heel veel mensen die nooit bewegen, gaan echt nooit sporten. Dus de kern is denk ik dat we natuurlijk in de sportwereld, waar ik ook vandaan kom, zeggen, nou, je gaat lekker elke week sporten en competitie spelen of andere dingen doen. Maar als je in je leven niet gewend bent als bewegen als thema te hebben, dan zal je niet gauw bij de sport komen. En we hebben natuurlijk in Nederland heel veel mensen, van jong tot oud, die niet bewegen vanuit zichzelf. Misschien wel een keer op school, als ze kind zijn. Maar in het algemeen is de stimulans voor dat gebeuren eigenlijk ook wel binnen families aan de hand. Wat versta je onder bewegen? Nou, bewegen is elke dag een stevig wandelingetje maken of spelende wijze dingen doen. Op de fiets naar school? Ja, dat kan, als ze dus niet allemaal een fatbike nemen. Maar ik denk dat dat al niet voldoende is. Het is echt, kijk, we hebben in Nederland ooit een regel bedacht, half uur per dag serieus bewegen. We hebben het nu over 150 minuten per week, ik vind het al weinig. Maar het moet eigenlijk intrinsiek plaatsvinden. Mensen zeggen, ik wil elke dag lekker ergens heen en ik voel me ook fris in mijn kop. En als je dat niet kan, en heel veel mensen in Nederland hebben ook een armoedeprobleem, komen ze ook niet in de gedachte om dat te gaan doen. Want ja, we moeten andere dingen doen. En dan kom je in huisjes terecht waar heel veel mensen bij elkaar wonen en niemand tegen zichzelf zegt, ik ben moeder, ik ga mijn kind ergens heen brengen. En de sportwereld is een wereld, uiteindelijk een Nederlandse wereld, met verenigingen. En dat is Anneke, degene die de voorzitter is van het hele geheel, is eigenlijk al gewend vanuit jeugd. Heb ik een vader of een moeder zeggen, je gaat die sport doen, ga je mee. Vroeger hadden we scholen waar je dat ook heel erg mee had. Dat valt ook wel tegen tegenwoordig, dat scholen spelen een minder belangrijke rol. Dus ik denk dat het hele spel van bewegen eerst heel serieus moet opgepakt worden. Dan komt sport erbij. Maar als je van sport redeneert, kom je heel veel mensen niet meer tegen. Ja, ik ga volledig mee met Johan. Want je moet ergens gewoon een eerste stap zetten om inderdaad in beweging te komen. En ja, we weten allemaal, er zijn heel veel verleidingen om het niet te doen. Om lekker binnen op de bank te blijven, naar de televisie te kijken of om anderszins met computers bezig te zijn. Maar tegelijkertijd, op het moment dat je wel naar buiten gaat, voel je je uiteindelijk steviger, sterker, frisser. En dat moeten we blijven stimuleren. En we moeten dus inderdaad ook zorgen. Aan de ene kant de scholen is natuurlijk ook, die mogen echt wel inderdaad gewoon ook zorgen dat mensen in beweging komen. Je kan ook op de fiets naar school. Dus je kan veel meer doen om iedereen in eerste aanleg gewoon aan het bewegen te krijgen. En vanaf bewegen komt die stap naar sporten wel. En tegelijkertijd zien we wel, want ook mensen bewegen langer. Dus je ziet ook dat voor ouderen er steeds meer aanbod komt om gewoon in beweging te blijven. Dus het is aan alle kanten, het staat onder druk, maar er wordt wel gewerkt om het beter te maken. Ja, en waar zie je nou dat gebrek aan beweging vooral? Bij bepaalde leeftijdsgroepen, bepaalde sociaal-economische groepen, bepaalde regio's? Nou, je ziet het vooral, laten we even kern sociaal-economische groepen. Want als je ik heb veel projecten in Rotterdam-Zuid en ook in Amsterdam gedaan in het kader van gezondheidsthema's. En dan kom je in gebieden waar het buiten niet veilig is. Waar ook wel misschien wel 1 kruifkoord is of 1 kruidsekoord, maar die is dan voor iedereen. Waar ouders zich zorgen maken dat het kind opeens ergens terecht komt in groepen waar ze niet willen dat die kinderen heen gaan.
En het begeleiden van het gebeuren, want dat is eigenlijk wat de kern. Wij leren natuurlijk bij een vereniging dat je dan getraind wordt door iemand. Het maakt niet uit wat. Maar als je buiten komt, wie gaat jou begeleiden? Soms hebben de gemeentes daar buurtsportcoaches voor. Maar die kan niet alles in de gaten houden. En dus ik denk dat de kern is eigenlijk de samenhang tussen onderwijs, veilige straat met een buurtbegeleiding al kan helpen. Maar de andere kant is, en dat heb ik met Erik Scherder 10 jaar gedaan, leer de mensen dat bewegen goed voor je brein is. En dat voor je kinderen de ontwikkeling daarmee ook verbetert. En leer die schooldocenten die al 30 jaar hetzelfde doen, soms, laat ik maar eens even voorzichtig zijn, ook dat voor hun belangrijk is. Dat die kinderen in de klas niet 50 minuten stilzitten. Maar dat er een onderdeel op school ook is, elke dag beweeg je, elk uur een paar keer. Want dan ga je het ook meenemen, dan ga je het ook voelen. Ik zal één iemand noemen waar ik enorm trots op ben, dat hij zelf ik ook trots, Soufiane Touzani. Dat is een jongen uit Rotterdam-Zuid, die nooit in Feyenoord 1 is gekomen vanwege een rugprobleem. Maar die heeft uiteindelijk systematiek gevonden. Kinderen die heel veel thuis zitten, kunnen op watchtime, dus op hun systemen kijken wat hij doet met voetbal. Trucjes. Maar dat doet hij met Messi, Ronaldo. Maar hij heeft diezelfde kinderen, zover, dat ze komen sporten, wedstrijdjes doen op Cruijffkoorts, Krijtsenkoorts, samen met die 2 foundations. Dat heet de FC Straat. En die kinderen worden dus zo gestimuleerd dat ze, morgen zijn die wedstrijden. Wat doen wij in Nederland? Nee, de competitie is volgende week. Ja, dat zijn ze het al vergeten. Hij snapt de taal. Hij snapt de cultuur. En hij snapt ook de mensen die aan de beleidskant zitten. En ik denk dat zulke mensen een enorme essentiële rol kunnen vervullen. En dit gaat over voetbal. Toevallig zijn we ook allebei schaken. Vindt hij ook leuk om dat te doen. Dus hij zegt, dan gaan we ook schaken introduceren. Want dan kun je ook watchtime doen. Maar het gaat mij er meer om welke systematiek en wie zijn nou de kernfiguren. Waar kinderen en volwassenen naar luisteren. En dat zijn niet de bestuurders van Nederland. In het algemeen. Nee, maar bestuurders moeten wel weer, vervolgens vul je aan, wel goed kijken waar is welke problematiek. Want de problematiek in Drenthe is anders dan in de Randstad. Zeker. En de problematiek in Groningen is weer anders dan in Limburg. Dus het blijft ook een combinatie. Er is niet one size fits all. Als we dit nou over Nederland uitstrooien, dan lossen we het op. Je zal steeds moeten kijken dat je voor de omgeving passend aanbod geeft, zodat ze inderdaad eenvoudig gestimuleerd worden. En de kern van het verhaal is dat het wel hetzelfde is. En dat vond ik wel mooi. Afgelopen zaterdag had Tim Sjongers weer een mooi artikel in NRC. Dat is iemand die uit België komt, armoede heeft gekend, is gaan studeren, die 2 dingen kan combineren en die is in Nederland komen werken. En die zegt elke keer, in Nederland worden de plannen bedacht door bestuurders, politici, door mensen die niet in de wijken wonen waar het speelt. Die gaan dan bij elkaar zitten en die gaan een plan maken voor die wijk. Maar ze vergeten die mensen eruit te nodigen. Kom erbij zitten. Ja, 2. Dan krijg je 2 bekenden uit die wijk die gaan meedoen. Maar eigenlijk is de kern, stop. We vragen of Soufiane, of we vragen de voorzitter van de moskee. Of we vragen de man of vrouw die in de wijk op straat alles doet. Dan kan je naar hun vraag komen en hun wensen komen. Ik noem altijd, laat die bestuurders niet meer met schaken, niet met wit spelen, maar met zwart. Vraag aan die andere mensen wat ze willen. Ga het dan invullen. Dan krijg je de kans dat die mensen zich betrokken voelen. En niet weer door de gemeente weer afgewezen worden. Want dan worden ze ook afgewezen met een uitkering. Afgewezen met een toeslagenaffaire. Dan vertrouwen ze er niemand meer. Dus ik denk zelf dat als we echt tegen elkaar zeggen, zoek de sleutelfiguren in die wijken die de taal, cultuur snappen. Dan is het, waar er nou in Drenthe zit, of in Groningen, of in Limburg, of Rotterdam, maakt aan zich niet zoveel uit. Maar dat is wel een omkering van zoals je nu veel ziet dat het gebeurt. Want we hebben een aanbod en we gaan ervan uit, zoals dat al 100 jaar gebeurt in Nederland, dat mensen naar de vereniging toe komen. En volgens mij is de omkering zit erin dat je inderdaad dat gesprek aan moet gaan. Dat je moet kijken waar de zorg zit en wat die zorg dan is. En dan moet je daarmee wel gewoon spreken met de mensen die er zijn, om daar ook gericht op te lossen. En dat geldt voor jeugd, dat geldt voor de groep 14 tot 18-jarigen die natuurlijk ook massaal uitstromen. Wat gaan ze dan wel doen? Dat is altijd mijn grote vraag. Maar daar zou je ook met hun, wat weerhoudt hun ervan om iets te blijven doen? Kijk, jij weet ook
Je zit heel lang ook in de sportwereld. Kijk, ik heb heel lang in de hockeywereld gezeten. En dat is een wereld waar niet iedereen zomaar heen gaat. Dus wij kwamen erachter dat al die verwende hockeyers uit al die mooie steden gezien werden als het elitaire van Nederland. Dat was met golf zo en tennis. Nou, ik heb de kans gehad om dat om te draaien. Dus als dat nou echt zo is, wat heeft Winschoten dan nog aan ons? Wat heeft dan een ander klein dorpje dan ons, als wij zo blijven denken? En toen zei je, wat bedoel je nou? Ik zei, nou stel nou als je omgeving is verkend, wat je kan bieden. Want hockey is best een leuke teamsport. En toen zijn we in Rotterdam-Zuid, een vereniging, niet zelf begonnen, maar die is een initiatief genomen, echt in de slechtste buurten van Feyenoord. En toen zeiden ouders, hé, er is een hek omheen, er is een veld, er wordt begeleid, er wordt ook netjes met elkaar omgegaan. Mijn kind gaat hier hockeyen. En dat werden er 80. En uiteindelijk gingen die ouders vragen, ja, ik kan niet fluiten. Nee, maar als je kan toch lekker eten maken? Ja, dan word je een deel van de vereniging. Die vereniging is nu een hele grote vereniging geworden. En die andere groep is er nog wel, maar daar moet heel veel aandacht aan besteden, anders verdwijnen ze weer. Dus je wil wel spelen met eigen mensen en eigen cultuur. En natuurlijk kan je het leren van anderen. Maar die combinatie kan pas lukken als van de groep die niet gewend is mee te komen, een grote groep is. En niet 3 of 4. Die verenigingscultuur is natuurlijk ook echt Nederlands, hè? Ja. En daar moet je, vooral Nederlands. Je moet daar aan wennen, je moet ermee leren omgaan. Ja, als mensen dat niet gewend zijn, Nee. dan moet je ze leren wat het is. Want het is aan de ene kant, je kan lid worden, maar lid worden is aan de ene kant, ja, je krijgt het recht om te sporten. Maar tegelijkertijd ben je ook onderdeel van de vereniging. En dat krijg je daar, wij zeggen natuurlijk altijd gewoon gratis bij. Maar als je dat niet gewend bent, als je gewend bent om gewoon je abonnementje te betalen en te gaan sporten, ja, dan verwacht je niet dat je ook nog een keer een bardienst moet draaien. Of dat je misschien een keer de begeleiding moet zijn van een team. En dat is wel, aan de ene kant is dat enorm wennen. En je ziet wel, als je daarvoor open staat naar mensen luistert, dan zie je wel dat ze dat ongelooflijk leuk vinden. En eigenlijk dan pas ontdekken van, dit is eigenlijk, er gebeuren op zo'n vereniging wel hele mooie dingen. En er wordt inderdaad gewoon goed gezorgd voor die kinderen. Er wordt ook wel nagedacht over hoe we ze een stapje verder kunnen helpen. Ja, en dat is wel wat je daar moet je zelf ook iets voor doen. Je noemde er net de uitstroom uit de vereniging. Hè? Dat zou dan betekenen dat ze lid worden als ze jong zijn en dan op een gegeven moment weer weg. Ja, nou ja, Hoe dat komt heeft dat? soms iets te maken met studie. Dat ze in een andere stad gaan studeren en dan denken we, nou, ik ga wel eerst beginnen met studie en dan zie ik wel of ik nog wat ga doen. Je ziet ook wel dat mensen zeggen van, ja, ik heb gewoon, of jong volwassenen noem je ze bijna, 14 tot 18, dat die gewoon zeggen van, ja, ik wil eigenlijk gewoon niet meer die verplichting om elke week competitie te moeten spelen. Ik wil überhaupt die druk van die competitie niet meer. Dat hoor ik ook steeds vaker. Ja, en dan is het de vraag of dan het niet aan die verenigingen is. Luister nou eens goed naar mensen die weggaan. Wat hun reden is om te vertrekken. Misschien is het wel gewoon dat je een wat meer intern georiënteerde competitie moet aanbieden. Zodat ze inderdaad of gewoon alleen maar trainen. Want klaarblijkelijk vinden ze dat heel leuk om te doen. En dat je samen iets hebt. Ja. Maar er speelt iets anders mee, denk ik ook, dat corona heeft wel toegeslagen. Want ik kom zitten ook in de cultuursector. Hoeveel minder aanmeldingen we kregen voor cursussen van een heel jaar. En ook korte cursussen waren, dan gaan mensen niet meer terug. Dus er is een andere cultuur ontstaan. Ook omdat ze mensen gewend zijn een andere invulling van hun tijd kunnen geven. Ja. En dus, wat zeker speelt, kijk, sport is ook ouderwets. Je zegt, je gaat het hele jaar, betaal je een contributie van een heel jaar. Ja. Heel veel mensen zijn überhaupt niet gewend om dat te doen, als ze al geld hebben. En ik denk, ja, een heel jaar, dat is nog veel te veel geld. Ja. En kan ik dan elke week betalen? Nee, dat kan niet. Oké, nou dan ben ik hier niet welkom. Ja. En nog één, ik moet altijd een beetje lachen als het over... Ik ben zelf ook zo'n ouderwetse verenigingsbestuurder, vinden ze. Dus ik heb een paar projecten in Amsterdam gedaan, onder andere over de Amsterdamse aanpak gezond gewicht. Toen kwamen we in gesprek met een voorzitter van een moskee in Transvaal. En die keek mij aan, kom jij mij nou uitleggen over gezondheid? Die ziet er zelfs niet uit, man. En we hadden gelijk een goede klik. Daar heb jij dan last van, hè? Ja, en ik zei, nee, ik kom het niet uitleggen. Daar komt meneer Scherder voor, die gaat uitleggen wat gezondheid en bewegen is. Dat zeg ik ook zo'n witte meneer. Ja, hij zegt, moet je luisteren. Ik heb een kind wat 7 jaar oud was. Die wou naar een Zeeburgia voetbalclub. Daar kom ik met hem aan. En hij heeft een jabella op en een mooie ding op zijn kop en een grote baard. Dus hij komt daar. Hij zegt, jij zou dat mij ontvangen kunnen hebben als voorzitter. Hij zegt, leuk dat u bent, meneer Nasseri. Leuk dat u zo mee is.
Maar het is wel de afspraak hier, als u zo komt, moet u wat vrijwilligerswerk doen. Hij zegt, wat is dat? Ik heb geen werk. Oh. Nou ja, dat je iets doet voor de club, dat is prima. Dan ga ik de kleedkamers wel schoonmaken. Daar hebben we iemand voor. Het clubhuis, daar hebben we iemand voor. Buiten, daar hebben we iemand voor. Wat wilt u? Achter de bar. Hij zei, meneer, ik mag geen alcohol schenken. Ik zie er toch niet uit als een gewoon lid. Ga dan maar in de keuken staan. Is de keuken halal? Ja. En toen uiteindelijk hebben ze het goed gemaakt. Maar hij zegt, er wordt helemaal niet over ons nagedacht. Ja. Er wordt gewoon een soort autonoom systeem van die vereniging op mij neergelegd. En dan denken ze ook dat ik geen taal spreek. Ik spreek er 4, 5 die jij niet spreekt, Wakkie. Dus dat vragen ze ook niet. Ja. Dus hij zei, dus als die mensen niet omdraaien naar mij toe, ga ik ook niet draaien. En dan is het dus niet precies het doel van een oefening. Mijn zoon is wel lid geworden, heeft veel vriendjes gehad, maar ik vond het niet kloppen. En dan zei ik, je hebt eigenlijk al gelijk. Maar je ziet ook wel dat, tenminste, dit is natuurlijk een heel extreem voorbeeld. Nee. Nou ja, nee. Ik ervaar nu ook wel dat als ik in Den Haag kijk, zie ik echt wel verenigingen die omdraaiing volledig maken. En dat je, ik noem Laakkwartier, ook een voetbalvereniging. Ja, die zorgt gewoon voor rust in een gedeelte van de stad. Doordat zij inderdaad gewoon echt de vaders voorop stellen of de ouders voorop stellen en die kinderen daar in veiligheid laten komen. Dus ik vind het altijd wel mooi. En dan, zij spelen aan het begin van het seizoen altijd een oefenwedstrijd tegen ADO. Nou, en dan denkt iedereen Laak tegen ADO. Dat is natuurlijk gewoon matten. Hè? Dat is natuurlijk lekker op z'n Haags. Maar daar staan, nou, als er 2 agenten komen, die komen eigenlijk voor de plezier om te kijken. Want je zegt grensrecht waarschijnlijk. Nee, ze lopen wel in het pak. Maar dat is meer een beetje oogje in het zeil houden, want ze regelen het gewoon zelf. Dus het is inderdaad, er is veel meer kracht om te organiseren als je inderdaad mensen een stukje de ruimte en de vrijheid geeft om dat te doen. En dat is volgens mij wat jij zegt. Maar goed, er zit een heel ander, diepliggend probleem in die 50 jaar dat ik mee heb gehad, dat sport gezien wordt als een leuk bijdingetje. Dus die zijn goed met vrijwilligers, die kunnen die vereniging goed runnen. En die rommelen wel lekker door en wij hoeven er niet zoveel geld in te stoppen als overheid. En jij zegt ook, niemand in dit land neemt sport serieus. Nee, ik vind van niet. En ik denk ook dat de sport zichzelf wel heel serieus neemt. En dat zijn best veel mensen. Maar die gaan het bijvoorbeeld ook niet gebruiken om te zeggen, wij gaan sport belangrijker maken voor de politieke verkiezingen. Daar gaan we, die partij, daar gaan we voor. Nee, dat speelt sport 0 rol. Sport is ook gauw te vergeten. Hè? De Olympische Spelen zijn net voorbij. En Lubach had een hele leuke uitzending erover, vond ik heel interessant, over rijke landen zijn in de top van de Olympische Spelen, arme landen doen niet mee, want het is een dure sport allemaal. Maar die zei, het geestige is natuurlijk dat je zegt, mensen weten eigenlijk nu al niet wie de Olympische marathon dames heeft gewonnen. Dat was gewoon een televisieprogramma, 5 mensen wisten echt niet dat Sifan Hassan dat had gedaan. Dus het verdwijnt ook weer. En dat is eigenlijk ook met sport ook niet erg, maar voor de politiek en echt serieus nemen. Kijk, sport is ook het enige thema of in de samenleving die geen wettelijke basis heeft. Nou, NOC is het er nog niet over eens, maar 20 jaar geleden was er een wettelijke basis, waardoor er altijd over sport gesproken moest worden, politiek. Alleen je kon in de begroting dan zeggen, ik geef er niet zoveel geld aan. Nu bepaalt de overheid, lokaal en landelijk, via begrotingen, hoe het met sport gaat. En dan moet sport weer te biecht. Nou, dan komt er iemand van een partij die zegt, ik ga dat regelen, toevallig in dit geval van de VVD. Die gaat dan naar zijn fractie en zegt, ik heb heel veel geld nodig. Nou, zegt die fractie, hoeveel heb je nodig? Nou, 25 miljoen. Iedereen aan die vergadering, iedereen oké? Hij krijgt 25 miljoen. Was hij met 1 miljard gekomen, wat ook een voorstel was van de Sportraad om Nederland te verbeteren, was hij weggehoond. Want had iedereen gezegd, dat gaat ten koste van mijn partij, dan is sport weer even niet belangrijk. Maar sport wordt niet gezien als economische sector, hè? Ja en nee. Ik zie wel dat er verbetering is, dat steeds meer. Kijk, er zit natuurlijk altijd een tweedeling in sport. Je hebt sport als doel, dan willen we wereldkampioen worden, olympisch kampioen, dan willen we ongelooflijk goed presteren. En dat doen we olympisch in ieder geval eens in de 4 jaar. En voetballend is dat ook eens om de 2 jaar, om de 4 jaar. Dus daar zie je dat dan is sport het doel. Dat is kostbaar, want daar moeten gewoon grote programma's op om die mensen echt gewoon goed voor te bereiden. Maar sport is ook een middel. En het is een middel om Nederland te verbinden, om Nederland gezonder te maken, om Nederland weer gewoon leefbaar te houden. En dan zie je dat daar, ja, dat is een van de eerste dingen die van tafel afrommelt. En dat heeft ook te maken met de organisatiekracht van sport. Heel veel, het wordt opgelost door sport.
Met corona ook. De coronatijd was het natuurlijk, dat is niet goed geweest voor sport. Ik zal de laatste zijn die zegt dat dat goed is geweest. Zeker met een aantal absurde regels omtrent afstand houden. Maar je ziet wel dat die sportverenigingen het wel allemaal op gingen lossen. Ze gingen gewoon zorgen dat er inderdaad 1,5 meter afstand was. Nou, in bepaalde sporten was dat echt hilarisch. Maar je 1,5 meter afstand, sport lost het gewoon op. Dat is misschien ook wel een van, het is de kracht van de sport en het is gelijk ook een beetje de makke. Want op het moment dat er iets gebeurt, sport heeft een soort zelfreinigend vermogen dat geen enkele andere sector volgens mij in zich heeft. En dan zie je dat sport de schouders eronder zet en gewoon weer stappen zet. Dus het is ook inderdaad, dan kan je zeggen, ja, er zou een wettelijke basis. Ik ben zeker niet tegen een wettelijke basis. Maar als een wettelijke basis nodig is en daardoor nu vandaag de dag geen maatregelen genomen worden, dat is steeds wat ik zeg. Je moet, op zich is een sportwet is helemaal prima. Maar als het je nu weer houdt om alleen maar te bakkeleien of er wetteksten moeten komen. Nee, dat is niet zo. Nee, maar dat is, dus dat is zoals wij erin staan. Ja. Ik ben absoluut niet tegen een sportwet. Maar als het de politiek tegenhoudt, om er nu serieus over te spreken. Nou, maar als je sport zelf niet doordrukt, ik wil die sportwetten, want die kans was er. En jullie trekken je een beetje terug van de vraagteken, dan hoeft niemand in de Kamer zich weer druk te maken. En dat doen ze ook niet meer, dan laten ze allemaal lopen. Sport moet veel meer vechten dan voor onderwijs, cultuur, zorg. Dat is allemaal geregeld. En ik maak me zorgen dat ook in die pandemiediscussie, waar eigenlijk in Nederland de overheid zei, er is helemaal geen pandemie, en het was aantoonbaar wel. Alleen, het werd niet overgenomen. En de voorbereiding op de volgende pandemie. Ja, want je die wordt nu weer maar ook weer weggejaagd. Ja, Maar ja. ik bedoel, het interessante is dat sport eigenlijk het laat lopen. We geven het, en dat helemaal niet flauw, die gaat het zelf regelen. Terwijl de kern is, nee, je moet terug naar, wat was het ooit wel zo, was wel via ANVB's, de Algemene Maatregelen van Bestuur, was er 20, 25 jaar geleden gewoon een regeling. Daar kon je niet omheen. En omdat ik het zeg, want als dat niet serieus wordt besproken, val je elke keer terug op de welwillendheid van 4 jaar politiek. Precies, dan word je een goed doel. Ja. Terwijl je sport kunt zien als infrastructuur, als voorwaarde voor innovatie, net als onderwijs, gezondheid. En er zijn genoeg partijen waar ze mee praten. Ook in de, we hebben nou een sportraad, er is een culturele raad, raad van volksgezondheid. Die raden onderling zijn wel steeds meer met elkaar verbonden, ook de sportraad. Maar de sport moet zelf leren ook dat dat de waardepunt is om eerder verbinding met anderen aan te kunnen. En hoe moet de sport dat dan doen? Wat ze op dit moment kan. goed doen. Nee, maar de sport spreekt natuurlijk nu al gewoon veel. We hebben ook laatst een keer alle 4 van dit soort raden bij elkaar gehad. Waarbij inderdaad ook gewoon met de raad, de zorgraden, die zeiden, want het is eigenlijk wel heel raar dat wij nooit als oplossing, als middel kijken naar de sportinfrastructuur, wat die kan brengen in gezondheidsvraagstukken. Ja. Dus je ziet alleen al dat, wij hebben eens een keer bij elkaar gebracht op Papendal, dat 5 raden met elkaar gesproken hebben en dat die opeens zeiden, hé, maar jullie zijn met dat thema bezig, wij zijn vanuit een ander gezichtspunt met hetzelfde probleem. Waarom praten we niet met elkaar? Je ziet dat inderdaad ook een ministerie van Sociale Zaken, die zeggen, die zie je nu ook komen van, ik zie bij, als je het praat over een inclusieve arbeidsmarkt, zit je natuurlijk heel vaak mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt. Daar zit ook een gedeelte bij wat mensen zijn met een beperking. Dat zijn allemaal drempels om mee te kunnen doen in deze maatschappij. Dus die hebben de inspiratie gehaald uit ook Paralympische Spelen, waar eigenlijk er niemand kijkt maar wat deze atleten niet kunnen, maar vooral kijkt wat ze wel kunnen en dat gewoon optimaal. Dus je ziet wel dat de mogelijkheden om via sport, dat gesprek wordt nu veel steviger gevoerd, om te zorgen dat het als middel wordt ingezet. Want ik vind het risico... Nee, maar dan gaan ze weg en dan laten ze zich gewoon weer liggen. Want ik zit al 50 jaar in al die overleggen geweest. Ja. En dan heb je heel veel... Want sport is vriendelijk, dus die zeggen, ja, je hebt eigenlijk wel een goed idee. Maar dan moet het bij hun in de zorg echt tot actie leiden. Dan komen ze in het ministerie op een andere verdieping. Dan zeggen ja jongens, kom op, daar zijn we eigenlijk niet mee bezig. Daar hebben we nu geen tijd voor. Sociale zaken heeft natuurlijk altijd geld vrijgemaakt voor armoede. Jeugdsportfonds, Jeugdcultuurfonds, nu Jeugdfonds Sportcultuur, krijgen geld daarvan vanuit de Rijksoverheid. Soms best wel veel. Dus die worden gezien als een onderdeel. Alleen, dan komt het weer in de sport uit, dat het meeste geld gaat naar de zwemlessen en naar de voetballerij. En de zwemlessen is niet zwemvereniging, dus de kinderen overleven. Nou, dus die kinderen gaan daarna
niet gelijk naar een zwemvereniging. De voetbalverenigingen hebben 27.000 kinderen op die, maar de voetbalbond is niet de medefinancier van dit proces. Dus is er ook eigenlijk, nou, als je terugkijkt, ook dat gewoon mensen zeggen, oh mooi, ik heb 5 miljoen erbij gekregen aan sport. Nee, je had mee kunnen investeren. Maar dat zit hem dan in de sport. Dat zit ook in de sport zelf die dat niet doet. Nee, en de andere kant is dat op het moment dat je, als het woord sport of bewegen valt, dan kijkt iedereen altijd naar VWS, het ministerie van VWS. Ja. Maar de sport zit natuurlijk en kan als middel gebruikt worden op veel meer beleidsterreinen dan alleen maar in dat domein van de S. Wat natuurlijk bijna wegvalt in de volksgezondheid en de welzijnsvraagstukken in Nederland. Maar de S kun je ook gebruiken voor die vraagstukken. Je kunt ze ook gebruiken bij economische zaken. Want het is ook een soort landenmarketing. Ja, absoluut. Want in Nederland kennen ze CIFAL misschien niet, maar worldwide heeft zij wel impact gemaakt. Jawel. En datzelfde, dus je ziet dat op heel veel beleidsterreinen. Het sport is ook wel iets wat dwars door heel veel departementen heen loopt. En dat... En het kost ons natuurlijk ook gewoon soms moeite om het bij de andere departementen onderwijs, want het is aan de ene kant, nou ja, een half uurtje gymles erbij is natuurlijk al bijna niet om doorheen te komen. Niet. Maar op het moment dat je zegt van ja, maar het zou toch gewoon goed zijn, je ziet natuurlijk scholen, hè, die geven rekenles met behulp van dartborden. Er zijn mensen die inderdaad na elke 2 lessen mensen een rondje laten lopen. Allemaal om die activiteiten te krijgen. Maar onderwijs zegt gewoon heel simpel, ja, ik kan geen enkele school verplichten. Dus alle scholen zijn vrij om dat te doen. Dus die trekt gelijk de handen terug. Ja, en daar hebben we weer over die wettelijke basis, hè? Dus niet ja, maar die zal nooit in de onderwijswet komen. Nou ja, kijk, dat zou voor die sector gewoon veel prettiger zijn. Ja, maar daar vind ik dat sport veel harder gaan worden. Ik bedoel, het zal nooit in de onderwijs onder onzin. Nou ja, vooralsnog niet. Nee, maar ik heb mogen meewerken aan het 3e uur gymnastiek. Was een deal tussen de PO-raad en de regering onder leiding van Dekker. Dan mocht hij mee namens de sport met zijn ambtenaar. Mochten wij de gemeentes langs om de 3e uur gymnastiek voor elkaar te krijgen. Maar er kwam geen brief van de PO-raad mee. Dus dan zaten we met allerlei mensen van het bestuur en zeiden, nee, dan doen wij toch een uur geloof. Ik zeg, waarin dan? Ja, geloof. Ik zeg, maar die kinderen moeten bewegen. Ja, dat zegt u. Ja. En mijn verhaal met het Scherle is nu al 10 jaar of 15 jaar bezig. Er zijn wel meer mensen die het ook vinden, ook vanuit sociaal punt. Maar eigenlijk laat ze het rustig weer gaan van, ach, als de sport zich niet echt kwaad maakt, ja, waarom zullen we? Ja, wat je dan ziet is dat er mensen zijn die toch wel sporten. Die krijgen dat vanuit huis mee. Die hebben daar het geld voor. Die vinden dat belangrijk. Ja. En wat moet er nou gebeuren? Wat zouden jullie nou graag willen zien? Nou, ik ben er eigenlijk mee begonnen. Ik vind eigenlijk dat het omdraaien van het spel van als bewegen het allerbelangrijkste wordt voor de komende 20 jaar. Omdat Nederland ook echt serieus zich vindt dat ze het meest, dat is gezonde sportland van dit land. Ja. Nou, laat het een beweegland worden in plaats van een sportland. Sport en bewegen. Ja, maar nee, bewegen eerst en dan sporten. Want als we dat niet doen, blijft sport in zijn eigen wereld hangen met de aantallen die je hebt. En dat is misschien aardig, maar het is niet voldoende voor de doelstelling. Nee. Dus je moet aan die beweegkant gevarieerd hebben. Ik zal 1 voorbeeld nemen van een sport. Want de meeste sporten denken dat ze toevoegen waarde hebben als ze goud winnen. Dat is niet zo, dat is al bewezen. Maar de 3 tegen 3 basketbal heeft denk ik de meeste potentie opgeleverd al, omdat het mannen waren uit wijken waar kinderen nu zeggen, dat is dus niet gelijk NBA Amerika. Nee, je kan in de buurt met lekker spelen. Je kan als je talent hebt door. En toevallig is degene die het had, Worsley de Jong, komt er uit Zuidoost-Bijlmer. En dat is een icoon aan het worden. Alleen nu is de vraag, die kinderen willen wel, maar die sporthallen zitten vol. Dus dan moet je een plan bedenken hoe dat buitenspelen toch een serieus verhaal door het hele jaar wordt. Waar je misschien dan ook gewoon lid van worden van een plein wat. Maar dan heb je een kans dat er enigszins effect is. Helden, want dat moeten we het noemen. Er zijn heel veel helden in de sport, maar heel weinig helden in bewegen. Soufiane vind ik een van de mooie voorbeelden dat hij beide doet. En dat heb je toch nodig. Mensen, Olga Commandeur en nu Barbara de Roo doen dat ochtendgebeuren voor oudjes, heel populair. Maar stel, je krijgt $1 miljard. Hoe geef je het uit? Wat ga je doen? Nou, dat weet ik wel. Weet jij ook. Dan gaat er 500 miljoen naar accommodaties die allemaal verbeterd worden. Uitgebreid of? Ja, en dan kwalitatief veel beter.
En multifunctioneel. En dat niet één sport, maar meer sporten aanbod krijgen. En dat onderwijs mee gaat doen. Dat onderwijs inziet dat je daar ook kan leren, want dat zijn mooie accommodaties. Dat is één. En je hebt, omdat sport zo achterloopt, 500 miljoen nodig voor professionele begeleiding. Echt kwalitatief. Want nu zijn er heel veel kinderen die een lesje of een training geven, die geen kwaliteit hebben. En dat breekt nu op, dat heel veel ouders klachten krijgen dat hun kind op een sportschool beter les krijgt, naschools beter les krijgt, maar op die sportvereniging niemand is die het kan. Ja, daar gaan we toch niet voor betalen. Dus en dan praat ik echt over wijken waar dat echt al voor verzorgd wordt. Nee, en ik denk dat je ook, want je zegt wel een aantal dingen, want inderdaad accommodaties is natuurlijk ongelooflijk belangrijk. Want als je geen goede voorzieningen hebt, dan wordt het inderdaad ergens op een straatje een balletje trappen. En het gaat om begeleiding, het gaat om goede accommodaties. En het gaat voor sommigen ook om te stimuleren dat ze het kunnen doen. Want dat is dan weer de combinatie met de armoede zoals Johan het aangeeft. Dat sommige mensen moeten ook toch inderdaad, ik zie in ieder geval in mijn eigen stad, dat ze daar wel stimuleren dat kinderen die met een kleine beurs, dat die wel gewoon deel kunnen nemen. Want het is ook gewoon de stap zetten, de drempel over kunnen, zonder dat er een drempel is eigenlijk, om er naartoe te gaan. En laat ze daar gewoon mee beginnen. Dus het vraagt dus ook gewoon veel. Ook van de verenigingen. Want die moeten ook inderdaad durven nadenken. Dus voor mij zou er ook nog wel een gedeelte gaan naar de sportverenigingen. Om die ommezwaai te maken om wat meer van aanbod gedreven naar vraaggestuurd te gaan. Want wat willen nou in feite de mensen in jouw omgeving? Maar dus daar moet je ook wel geld voor beschikbaar maken. Er zijn twee elementen. Je gaat niet zomaar naar een sportvereniging. Dat is heel simpel. Dat is een drempel. Nee, maar daarom die drempels verlagen. Dus dat beweegdomein moet helpen naar die sportdomeinen. Dus die kruifkoorts, kraaicirkelkoorts met begeleiding kunnen een weg zijn voor kinderen. Zeggen, oké, dan ga ik verder. Kom ik bij een vereniging. Rotterdam heeft al jaren een programma waarbij het onderwijs centraal staat. Kinderen worden daar eigenlijk een beetje begeleid. Bij welke club hoort dat? De club komt naar school, neemt die kinderen mee en die leraar houdt in de gaten dat het goed gaat. Dus het is niet, zie maar. En dan komt de tweede, en dat heb ik even kort genoemd, ouders. Als ouders zelf, in welke samenstellingen, zeker in gezinnen waar ik mee te maken heb in armoede, één ouder, in het huis is weinig. Er is ook echt geen gedachte om muziek of sport te gaan doen. Dat is een luxe. Die hebben ook niet de mogelijkheden, want al geworden ze lid van een vereniging via Jeugdsportfonds geld. Al het kosten die door het jaar bij zo'n vereniging zijn, is geen geld voor gereserveerd. Dus of je nou gaat vervoerd worden, of dat je een keer een nieuwe stick moet komen, of een nieuw rek, weet ik voor wat, is geen extra geld voor. De vereniging zou dat moeten ophoesten, wat ze niet allemaal kunnen. En dan verdwijnt zo'n kind weer. Want die zegt dan, mama, ze hebben een leuk weekendje, gaan we met kerst ergens heen. Ja, kan je niet mee. Oké. Ik moet eigenlijk wat extra geld meenemen, we gaan Sinterklaas vieren. Kan niet. Dan zie je dat die kinderen dan thuis al moeten zeggen, dan gaan ze dus eigenlijk zeggen dat ze niet kunnen of ziek zijn. Wat. En dan ben je dat kind dus echt al kwijt. En die ouders denken, als dat de vereniging is, dan ga ik er zelf ook niet heen. Want dan komt hetzelfde probleem in aan. Daar werken vooral vrijwilligers die het er ook maar bij doen. Ja. Die het overdag ook druk hebben met andere dus zaken. Dus in feite, maar daarom zeg ik van je moet ook die verenigingen echt wel steunen om die draai te kunnen. Je krijgt nou eindelijk een miljard. Ja, nou ja, zeg maar, en ik denk dan altijd, als je $1 miljard voor sport krijgt, dan gaan we ze weer aan, eigenlijk vind ik dat die accommodaties. We gaan wel structureel. Structureel. 500 miljoen structureel. Maar de vraag, ik vind het echt ook wel de vraag, wat eigenlijk op het moment dat we nu woonwijken bouwen, we zien natuurlijk dat we een enorm huistekort hebben en dan gaan we weer een wijk bouwen en we stapelen alleen maar stenen. Er zit geen infrastructuur in. Dus waarom? Dus daar moeten in feite ook voor die, als je nadenkt over het bouwen van nieuwe wijken, dan moet je ook gelijk nadenken over een sportieve, beweegvriendelijke infrastructuur. Nee, maar dan is het de vraag. Actiegroepen beginnen in die wijken en dan ga je dat protesteren als het er niet zo geregeld is. Doen we niet. Is dat de route, activisme? Ja, dat doen ze niet. Want ze hebben een eigen vereniging bezig. Ze hebben een eigen vereniging. Nee, maar daar wordt nu ook, want kijk, je ziet nu ook dat er is een regeling waarin, dat heet BOZA, waar inderdaad subsidie gekregen kan worden voor het bouwen van accommodaties. Nou ja, daar zie je natuurlijk dat er kaalslag gaat plaats hebben. Dat zou funest zijn, want dat betekent dat je infrastructuur niet aan kunt passen. Dat er inderdaad straks gewoon geen sportinfrastructuur is waar al de mensen kunnen sporten en bewegen. Of bewegen en sporten mag het voor mij ook zijn. Maar dus daar wordt wel
we staan niet op het Malieveld, maar daar worden wel stevige discussies over. Ja. En dan zou je nog speerwerpen kunnen organiseren daar. Dan kan je in ieder geval iedereen raken. Maar wat ook is, dat nu bij heel veel bij sportaccommodatie wordt nu gezegd, nee, er moet parkeergeld gegeven worden. Want het is gratis parkeren. En dat gaat door de week, kan het wel. Ja. Maar dan komen mensen zeggen, maar dan ga ik hier niet meer heen. Ja. Ja. Dus het zit allemaal. En elke keer moet je bevechten dat je een positie krijgt. Zeg maar, ik vind het ook wel een beetje te makkelijk geredeneerd. Dat je dan als een sportwet en is het gelijk oplost. Dat is gewoon helemaal niet opgelost. En je moet ophouden. Je gaat nu voor die sportwedstrijd, anders gaan we uit. Ik ben daar niet tegen, maar ik ben er gewoon. Ik ben accountant, hè, dus ik ben altijd een beetje de negative assurance. Ik ben daar niet tegen, maar je moet nu. Ik zie dat zie ik. Nee, ik zie het makkelijkste voorbeeld is mijn eigen omgeving. Daar zie je inderdaad dat de parkeerterreinen bij de sportgelegenheden, die zijn vrij. Daar hoef je geen geld te betalen. Terwijl langs de weg moet je gewoon overal geld betalen. Dus het is inderdaad, wil je je leden houden, moet je inderdaad zorgen dat ze op dat terrein gewoon terecht kunnen. Anders kost het elke trainingsavond nog gewoon de 7,5 euro erbij. Maar dat moet je nu gewoon op alle plekken gewoon bevechten. Ik heb het in Eiburg mee mogen maken in Amsterdam. Daar hadden ze uiteindelijk 1 hockeyveld, 1 voetbalveld bedacht. Hè? En na 20 jaar strijden liggen er 4 voetbalvelden, 4 hockeyvelden. Maar het parkeerterrein, dat kwam er niet. Dus iedereen moest bij de Albert Heijn en nog veel verder gaan parkeren. Betaalden ze een boel geld voor. Ja, het is natuurlijk eigenlijk van de zotte dat we wel een deel. Maar dat is gemeentelijke politiek. Dat is gemeentelijke politiek die gewoon in feite op de een of andere manier. Maar je ziet daar natuurlijk dat er inderdaad in de deelwijken, want het wordt ook wel een beetje verdeeld, dat je alle deelwijken zie je wel. Ja. Nou ja, de sportverenigingen die hebben de eigen parkeerterreinen die erbij al bij de accommodatie zitten. Ja, en dan vervolgens krijgen ze inderdaad een ongelooflijke korting op het feit dat je daar. Maar het blijft een soort principe dat ze wel. Ja, goed, dat is ook een ander ding. Alle accommodaties zijn in de loop der jaren allemaal naar buiten geduwd. Ja. De meesten willen geen accommodatie meer dicht bij huis hebben, want er is licht en geluid en gedoe. En het is nu met padel in dit land ook een discussie, want dat is opeens heel populair geworden. En dan gaan mensen klagen dat het een padelbaan is, maar dan hoor je de hele dag tok. Maar we steven af op een ramp voor de volksgezondheid. Ja. Dat hoor ik jullie zeggen. Dat is een enorme afhankelijkheid tussen de scholen, de gemeentes, de verenigingen, de Rijksoverheid ook met bouwbesluiten. Nou ja, ik weet wel, tijdens corona maakte iedereen zich daar nog zorgen over. Want al na het eerste jaar, of na de eerste 1,5 jaar, was de gemiddelde Nederlander 5 tot 10 kilo aangekomen. Daarentegen waren er natuurlijk ook een aantal mensen die waren afgevallen, want die gingen eindelijk eens een keer fatsoenlijk bewegen. Maar het overgrote deel was 5 tot 10 kilo aangekomen. Wat er in feite gewoon betekent dat de gezondheidscrisis, het is een boeggolf. Je hebt helemaal gelijk. Maar waar begin je nou? Want je kunt niet tegen alle partijen zeggen, doe maar tegelijkertijd wat goed is. Stel je was een activist, hoe begin je dan? Wie moet het eerst om? Nee, het eerste, het is volgens mij, het is een goede vraag, maar het begint ook met dat wij vanuit de sport zelf beseffen dat we die stappen moeten zetten om het gewoon te verbeteren. Om niet straks ook cultureel erfgoed te worden, maar gewoon om steeds mensen te blijven aantrekken. En dan moet je dus ook nadenken over hoe jij je vereniging inricht. Maar ik denk dat je die vereniging even moet laten nu. Want ik denk dat de kernvraag is, wie gaat het aanpakken? Ja, daar begin je. Want ik heb meegemaakt in Amsterdam onder leiding van Erik van den Burg. 10 jaar lang heeft hij echt een beleid ontwikkeld om die aanpak gezond gewicht te doen. Wie werden onze beste vrienden? Ziekenhuizen. Maar het is wel, je moet het wel op die lijn gaan gooien. En dat er tegen sport wordt gezegd, jullie kunnen veel oplossen. Help je me. En dan kan de sport zeggen, oké, we gooien de tent ook open voor andere groepen dan we normaal gewend zijn. Want we zijn eigenlijk gewend, ons kind, ons mensen. Dan krijg ik wat. Maar kijk er wat steun bij. Ja, krijg je steun bij. Je krijgt mensen die pedagogisch goed geschoold zijn, die medisch goed geschoold zijn, zodat er iets gaat ontwikkelen. En daar hebben jullie 500 miljoen voor nodig. Ja, het is nergens onwil, hè? Nou, of wel? Nou, dat vind ik een moeilijke vraag. Ja. Ik vind het geen in prioritering is het een beetje onwil, vind ik wel. Van wie? Van de politiek. Van de politiek. Lokale. Het is zowel landelijk als gemeentelijk. Je ziet natuurlijk de kolommen bestaan nog steeds. Want zeg maar, als je sport durft als middel te zien, ook als college of als kabinet, dan gaan er opeens
gaat het grensoverstijgend werken tussen de verschillende portefeuilles. Je kunt het rekensommetje toch maken. Wat gaat diabetes de samenleving? Ja, dat hebben ze Nee, allemaal maar gemaakt. het is 1 euro geïnvesteerd in sport, levert je 2,5 euro bedrijfseconomisch op. Alleen het is niet dezelfde dag. Dus daar zit wel, maar dat is dus uiteindelijk omdat je... Maar dan zie je dat de euro geïnvesteerd in sport, die komt vanaf de S en dan volksgezondheid levert je 2,5 euro op. Dat praat dus al onvoldoende met elkaar. En hetzelfde geldt als je kinderen laat bewegen, dan krijgen ze betere schoolprestaties. Dat is de S van sport met de O van onderwijs. Dat is deels waar. Dus je ziet dat je moet ook durven om die verbindingen te leggen. Er zit een heel ander probleem nog bij. En dat heb ik gemerkt in Rotterdam-Zuid. Ik heb een paar jaar voor Feyenoord meegeholpen. Nieuw stadion. En hoe ga je met Rotterdam-Zuid als buurt om? 200.000 inwoners. Goed geluk. 150.000 stadion. Nee, het stadion is er niet. Goed geluk. Komt nog. Maar wat gebeurde er? Toen zei ik tegen Feyenoord, met wie ga je nou in gesprek om straks mensen weer te verbinden aan je? En dat zijn ook mensen die straks gewoon willen werken in Rotterdam. Toen zei iemand van de sociale dienst, Wakkie, ga jij eens met de huisarts praten, Afrika aan de wijk, Atabay Senjurek, een Turkse huisarts. Dus ik kwam bij hem, ik zei, hoe krijg jij je 4000 patiënten mee, betrokken niet alleen aan Feyenoord, maar aan bewegen? Toen zei hij, Wakkie, de meeste van de patiënten van mij zijn niet digitaal vaardig, spreken de taal matig en vertrouwen de overheid niet. Want alles wat ze ooit aanvragen moet digitaal worden afgewezen, want ze doen het verkeerd. Dus wat ze ook doen, denken... Ja, en komen misschien ook uit een cultuur waar je de overheid niet kunt vertrouwen. Precies. Hè? Dus ik zei, wat gebeurt er nou bij jou? Hij zei, nou, dan komen mensen met zulke zakken binnen. En dan denk je dat ze bij de Aldi geweest zijn en daar zit een envelop in. Die hebben ze niet geopend. Want ze denken, ik weet niet, maar ik moet wel pillen voor de stress, zei ze. En toen zei hij, nou draai ik het om. Ik wil best de partij zijn, het loket voor de gemeente, om mensen mee te nemen naar een aantal thema's waar bewegen bij hoort. Maar dan moet je me wel helpen. Dan moet je me wel geld geven om dat ook te doen. Wat doe je? Je stopt dat allemaal in wijkbureaus, maar niet bij ons. En wij zien de mensen als ze zwanger worden. De scholen zien de kinderen pas als ze 4 zijn. Dat is 5 jaar te laat. Dus je kan beter een nieuw conctie maken. En toen ben ik naar de wethouder gegaan. En die zei, ja, dat is heel goed, maar we hebben het plan voor 4 jaar vastgesteld. Ja, deze wijk hoort er niet bij. Ik zei, je blijkt niet wijs. Je lijkt gewoon niet wijs. En dan kreeg je allemaal ambtenaren die anders denken. Die vonden mij een vervelend mannetje. Ik was wel namens een organisatie. Ja, meneer Wakkie, over 4 jaar moet u maar een nieuw plan bedenken. En toen zei ik tegen de huisarts, ga jij je eigen gang maar. Heeft hij ook gedaan. Maar hij zei, het feit dat er onwil ook is, dat mensen dan eigenlijk zeggen, wij hebben het zelf beter in de gaten dan die man. En ik denk, ja, dan gaat het verkeerd. En dat blijf ik herhalen. Nou ja, ik heb een plan geschreven, dat is geaccordeerd en dat gaan we doen. Terwijl er is ook als er iets beters komt, moet je ook durven om daar keuzes te maken. Ja. En dat is politiek, zeker als het over grenzen heen gaat, over stadsdelen heen gaat, als het over portefeuilleverdelingen heen gaat, vinden we dat lastig. Want het is uiteindelijk, zie ik met sport ook wel vaak, ja, wie gaat er op de foto? Ja, dat is dan de wethouder sport. Maar als je ja, nou al die boeren zou vragen die voetballen, al die boeren die voetballen met die tractor, dat die nou een keer voor de sport naar het Malieveld het even omploegen. En dan geven ze sportschoenen en dan ga je met ze praten. Is bewegen belangrijk voor jullie? Nee, maar je ziet, als je een machtsgroep hebt, waar iedereen doodsbang van is in dit land, die eigenlijk gewoon geen gelijk hebben, dan gaan wij daar toch een eigen partij voor krijgen, dan krijgen we dit nog. En we hebben die hele sport, die wordt ergens hier in zegeltje 1, 2, 40. Ja, ik vind nog steeds, we moeten gewoon veel meer oorlog gaan maken. Maar goed, ik ben er niet meer bij, want ik moet me nu even hier. Maar ik merk echt dat als jullie niet veel harder op de trom slaan met de goede personen. Eén flauw ding nog. In de cultuur lopen betere bestuurders rond dan in de sport. Hoger niveau. Alle CEO's willen ergens bij het Concertgebouw of anders betrokken zijn. Als je vraagt, wil jij voorzitter NOC worden? Dat hebben ze wel eens gedaan. Is dat Niemand. zo? Is dat Niemand. zo? Gebeurt niet. Anneke, dus het laat je Nee, toch die is niet geen CEO. vertellen, hè? Die is geen CEO. was bestuur- was je Ik was wel. CEO toen ik... Ja, maar accountant, hè? Maar ik heb het over de baas van Albert Heijn of de baas van... Van een van Die de gaan top allemaal 7... naar de cultuur. Van een van Ja, de ik top, denk dat je Anneke top, tekort top doet. 7... Ja. Nee, maar ik Top bedoel, 7 accountants. de grote Nee, jongens nee. in dit land doen dat niet. Die brengen een kind naar sport. Maar de meisjes wel, hè? Grote De meisjes, meisjes. ja. wel. Grote meisjes. Nee, ik vind dat je hier echt gewoon... Dat is gewoon te makkelijk, Johan. Nee. Ik vind het echt... Ja, Nee. dat is gewoon wel te makkelijk. Want er zijn er zat die dit wel willen. Nee. Alleen tegelijkertijd zie je... En dat is natuurlijk wel, hè. Als je de cultuur, die staat... dat vind ik dan wel een groot verschil tussen cultuur en sport.
daar gaat ook nog wel eens wat gebeuren. En bij cultuur houdt iedereen alleen de hand op, omdat het allemaal zo ingewikkeld is. Dus weet je, dus daar zit ook wel. Dus ik zie dat sport kiest een andere route. Die kiest wel de route om met elkaar gewoon het gesprek te voeren. We gaan niet met tractoren, misschien moeten we die hockeysticks een keer meenemen, het Malieveld op. Maar er wordt echt gewoon stevig gediscussieerd. Dus er vindt meer... Ik ga nog even terug. De top 200 van de Volkskrant, dat heb ik jarenlang altijd uitgeplozen. En dan ging ik vinken, wie zit er bij cultuur? En dan kwam ik bij 178 altijd de voorzitter van de voetbalbond tegen. Dan nog 2 Leo van Wijk van het KLM. En dan nog had ik er 3. De rest zat in de cultuursector of was niet in de sportsector. Ja. En dat bedoel dus bestuurlijk kwam je niet aan de beurt. Je bent altijd achtergesteld. Nee, ik denk dat je misschien daar het een beetje te zwartgallig ziet. En ik denk ook dat je inderdaad ook wel, dat wel nu anders is. Volgens mij is de NOC net toegetreden tot de Raad voor de Leefomgeving. Om juist wel aan die voorkant gewoon heel erg sterk mee te praten. Nee, dus je ziet over de mensen. Maar je ziet dat er langzaam inderdaad je mag het lijstje aan het eind van het jaar nog een keer kijken. Dat er genoeg mensen zijn die... en ik weet niet of dat is ook weer, hè, dan sta je in zo'n lijstje. En dan? Dat zijn weer allemaal, dat is allemaal... En dan zeg jij de machtigste mensen van Nederland ging het. Ja, maar... 200. En dat elke jaar kwam dat ding uit. En dan stond Terpstra een keer wel hoog in, want die kennen ze dan allemaal. Maar de sport stond nergens bij. En dan vroeg ik bijvoorbeeld aan Rinoy Kan, die ik dan wel tegenkom. Die zelf best wel wat met sport heeft. En zei, Wakkie, dat is voor ons geen thema. De cultuur is wel een heel serieus thema in het land. Dan heb je eigenlijk een imagoprobleem in de sport. Ik vind van wel. Nou ja, het is zeg maar, daar kun je wat aan doen, hè? Je ziet wel dat het steeds meer ingezet wordt gewoon als het middel om gewoon Nederland nog een klein beetje in het gereel te houden. En dat zie je op heel veel plekken. Dus ik vind dat je het echt tekort doet. Is ook makkelijk als je natuurlijk er alweer een tijdje uit bent. Maar je ziet dat er juist op... En dan kan jij zeggen van het is geen algeheel plan, maar Defensie werkt heel nauw samen omdat ze zien dat ze geen jeugd meer krijgen om het leger te versterken, omdat die conditioneel niet goed genoeg zijn. Je ziet sociale zaken voor de inclusieve arbeidsmarkt, nadrukkelijk 1 tegen eenzaamheid, allemaal projecten die gewoon nadrukkelijk met die sport gedaan worden. Hou Defensie vast. Defensie heeft vroeger ook heel veel topsporters in huis gehad om ook een beetje aan imago te doen. Ja. Defensie weet al lang dat al die jongeren op school niet meer fit zijn. Waarom gaat Defensie niet tegen VWS zeggen en tegen OCW aan tafel? Waarom gaan wij niet gezamenlijk werken aan een nieuwe, sterkere jeugd? Maar je ziet ook daar zij zeggen ook gewoon, we beginnen gewoon, omdat als ik moet wachten tot mijn collega van OCW een keer over de brug komt, dan ben ik weer 10 jaar verder. En die houden alles op grond van de eigenstandigheid van al die scholen gewoon tegen. Dus zij zijn gewoon begonnen, doen dat wel samen met de scholengemeenschappen die in de verschillende steden staan. Dus de ROC's uit deze... dat is wel verder weg. Ja, dus dat is wel verder weg, omdat het aan die bovenkant... Dus ik kan niet instaan voor wat de staatssecretaris van Defensie in de ministerraad of in de onderraden teweeg brengt. Maar daar zie je dat OCW eigenlijk gewoon steeds alle deuren gewoon keihard dichtslaat met de onderwijswet in de hand. Ja, daar is precies hetzelfde. Je kan wel zeggen van ik ben ten principale moet het zo geregeld worden. Maar laten we gewoon starten, want voordat we dat ten principale geregeld hebben, moeten de dingen gewoon gebeuren. Is er ergens in de wereld een voorbeeld voor jou, een land waar het wel goed gaat? Nee, je ziet op een aantal punten dat de Scandinavische landen, maar die hebben gewoon een heel ander systeem waarin ze opereren. En verder zijn er heel veel landen waar ik eigenlijk gewoon geen goede voorbeelden zie. Ja. Dus je ziet wel, maar Scandinavië heeft een heel ander model in alles. In verbinding met sport. Die kinderen moeten allemaal tot de 12e jaar, wordt gewoon geregeld. Maar in België, in Duitsland, in Frankrijk. Neem Noorwegen. Noorwegen zorgt ervoor dat kinderen tot 12 jaar niet voor een sport hoeven te kiezen als ze goed zijn. Dus ze zijn nog met z'n allen bezig om alle kinderen alle soorten sport aan te bieden. Ja. Hebben wij niet in Nederland. Kennen we niet. Zou je best kunnen organiseren. Ja, maar je ziet nu, want dat is natuurlijk ook een beetje de Nederlandse stijl. Wij hebben ook een sterker verenigingsleven
leven dan dat ze dat in Noorwegen hebben. Dus de infrastructuur die wij hebben, dus je moet je Dus infrastructuur... daar komt dus onderwijs weer terug, hè? Dus ja, daar komt en onderwijs, maar ook de verenigingsinfrastructuur die wij hebben. Die zie je gewoon in Noorwegen niet, omdat ze generalistisch... En wat in Noorwegen ook en Zweden is dus heel veel ruimte. Dus die mensen kunnen ook veel buiten doen. Finland heeft dat ook heel sterk. Maar in feite zie je, Maar als ik ik vind naar Denemarken of ik kom vanuit het handballen, dus daar zie je ook, die hebben in feite ook zalennood. Dus bij al die scholen zie je gewoon dat de verharde veldjes en speelveldjes buiten liggen, omdat ze gewoon buiten trainen. Ja. Nee, maar dat is ook gewoon heel goed. Dus het is ook wel, dus zij kiezen voor een ander model, zij kiezen ook voor andere financiering van de sport. Dus daar zie je dat het overheidsgefinancierde deel, met name in de jeugd, heel erg sterk zit. Maar het Maar verenigingsleven... maar jij bent voorzitter iedereen... NOC-NSF. Je zit al in je tweede periode. Ja. Nou, voordat je nou weggaat. Kijk, waar ik nou hoop op heb, ik bedoel, na 50 jaar sport, en dan heb ik heel veel dingen gezien uit het verleden die best goed waren, die niet meer teruggekomen zijn. Maar je zou kunnen zeggen, ik zet een langetermijnplan neer. Met alle partijen die tegenwoordig om jullie heen hangen en die ook allemaal rollen spelen, of het maatschappelijke thema's zijn, of de fitnessbranche, maakt niet uit. En je zet ook alle partijen aan die met bewegen sowieso bezig zijn. En dan zeg je, jongens, welke 4 argumenten kunnen wij, lerend ook uit andere landen die we wel goed vinden, neerzetten als een toekomstig model. Dan is die onderwijswet van nu voor mij helemaal niet belangrijk. Zelfs het schijnt een asielwet heel snel te kunnen veranderen. Dus dat moet met onderwijs ook niet kunnen. Dus ik zou zeggen, maar dan pak je de sportwet als basis. Wat moet daar allemaal in staan? Welke andere partijen van overheden doen daar aan mee? En ga je dan een conclusie maken. En dan zeg je, op lange termijn moeten we dat geregeld hebben. En nu is het elke keer afhankelijk weer welke staatssecretaris nu zegt, ja, ik ben het helemaal met je eens. Ja, preventie moet toch wel bezuinigen, is het niet leuk voor jullie. Wat schieten we daar dan mee op? Dan is er geen voorliggend verhaal waar iedereen zegt, daar gaan we voor. Want die verenigingen gaan het echt zwaarder krijgen, dat weet je ook. Omdat vrijwilligers van de jongere generatie, die gaan echt niet 5, 6 jaar besturen. Doen ze niet meer. Nee, dat heeft natuurlijk ook te maken dat de eisen er gesteld Dus je worden. krijgt al die oude mensen zoals ik, die worden weer gevraagd, wil je voorzitter van de club worden? Maar wat willen jullie nalaten over een jaar of 5 of 10? Wat wil je, hè? Waar wil je trots op zijn? Jij bent nog een aantal jaren in termijn. Jij zal ook nog wel een aantal jaren actief zijn, hè, in de sport. Nou ja, zij zegt van niet. Maar... Ja, dat heb ik er niet horen zeggen. Nee, maar kijk, wat je ziet is dat je inderdaad wel een krachtiger partij wil zijn. En dat je inderdaad wel de samenwerking met de anderen, dat was... In het verleden was het natuurlijk uit den boze dat de georganiseerde sport met de niet georganiseerde sport. Maar daar zie ik dat de verbindingen al steviger worden. En je ziet nu de volgende stap naar in feite ook de stap in de Raad voor de Leefomgeving. Dat je inderdaad ook de andere adviesraden bij elkaar... Het is misschien niet zoals jij het bedoelt... Maar het zijn wel de stappen om met steeds meer partijen na te gaan. En op welke acties je moet ondernemen. Om het gewoon voor het hele land beter te krijgen. Maar dat zijn dezelfde soort mensen. Dan ga ik weer terug naar Tim Jongers. Het zijn dezelfde mensen die in dezelfde werelden leven. Die allemaal buiten de wereld van armoede leven. Die wonen allemaal in leuke omgevingen. Dat is maar de vraag. Nou goed, ga jij maar alle postcodes langs van alle mensen die besturen dit land. Ja. Die wonen allemaal in betere wijken. Misschien een paar niet. De mensen die je nodig hebt... die in die wijken zelf zitten, die moet je 100.000 keer belangrijker gaan maken in je beleid. Dan pas gaat er iets veranderen aan het beweegdomein. Dan gaat er misschien ook druk komen van Nederland, die wil het zo aan het veranderen, neem ons mee. En dan komt uiteindelijk de infrastructuur, ruimtelijke ordening aan de orde. Ja, je kan niet van een NOC verwachten dat zij tot individuele bewoners van Nederland... Nee, dus de route is... zul je binnenkort ook wel te zien krijgen, is dat die omkering komt, zeker voor die brede sport, voor die participatiekant, omdat inderdaad vanuit het gemeentelijk niveau, vanaf de onderkant, inderdaad en verenigingsbestuurders die zich interesseren in die andere omgeving. Ja, maar je zegt steeds van, ik kan niet op 5 borden tegelijk. Dus het start wel met en de gemeentes en de verenigingen lokaal te betrekken, om te kijken wat zijn nou de vraagstukken die hier spelen. Waarom kan je niet op 5 borden tegelijk? Ik speel natuurlijk simultaan. Maar als je een vraagstuk aanpakt, dan zie je dat je ook wel, je start...
de gemeentes moeten het ook willen. Die moeten zien dat ze een probleem hebben. Dus die komen dan de verenigingen daarbij betrekken als middel om het te De verbeteren. gemeenten zien een probleem wel, maar die hebben de prioriteiten anders te staan voor wat hun keuzes moeten Ja, zijn. maar je bent het misschien gewoon niet eens met de wijze waarop we het aanvliegen. Nee. Maar in feite, als wij die gemeentes overslaan, dan dat zijn wel ook de Dat zeg ankerpunten. ik niet. Nee, maar dat is wel de route die we Nee, dat kiezen. zeg ik. Om het via Of die niet, route te doen, hè? om daarmee de partijen Nee, te betrekken ik zeg en om twee te dingen. begrijpen wat er daar speelt. Een visie waar je naartoe wil, want je wil Nederland het beste sportland Ja, krijgen. ja, die dan ligt betekent daar. dat je veel meer mensen aan je moet verbinden die niet bewegen. Daar ga je dan een plan voor maken. En natuurlijk heb je gemeentes nodig. Rijk nodig. Ja, maar dat is ook de volgorde. We willen het sportiefste land van de wereld zijn. En daar zie je dat op die individuele doelstellingen die daarmee verbonden zijn, zie je dat je aan de ene kant wil je. Het gaat over sport en bewegen, wat voor een NOC-NSF natuurlijk al een buitengewone stap voorwaarts is. Dus het gaat ook over de POSSen, het platform van de ondernemende sportaanbieders, de sportscholen, met de MOS, de maatschappelijke organisaties in de sport. Dus daar zie je al dat de verbreding plaats heeft. Met hen gezamenlijk zie je ook dat steeds gekeken wordt. Oké, dan gaan we kijken, als we het in het land willen doen, dan moet je het ook wel naar de mensen toe brengen. Dus dan niet één plan. Niet één nationale sportweek wat iedereen in Nederland leuk vindt. Nee, we gaan gewoon kijken dat je lokaal met de beschikbare data en met alles wat er is, om te kijken hoe en op welke manier en met welke partijen moeten we als sport, de totale, dus de volle breedte, met de gemeente en andere organisaties samenwerken om het voor daar, in die regio, in die stad, om het daar te verbeteren. Ja, Anneke en Johan, dit is zo'n belangrijk thema. Het laatste woord is er niet over gezegd. Nee. Ik heb nog één vraag voor jullie. Als je een advies mag geven aan jonge mensen, managers, ondernemers, sportbestuurders, misschien zelfs aan je jongen zelf, wat zou dat zijn? Jeetje, als je één advies moet geven aan anderen. Ja, nee, voor mij blijft het altijd. Blijf gewoon bewegen. En kom in beweging. Op meerdere fronten. Ja, blijf bewegen, kom in beweging. Nou, zoek om je heen met wie je iets kan doen wat je nog nooit gedaan hebt. Zoek andere mensen op om samen dat beweegdomein of sportdomein in te gaan, maar blijf niet in je eigen bubbel hangen. Want dan verandert er niks. Daarom kom in beweging. Anneke, Johan, Ja. dankjewel. Fijn dat jullie er waren. Ja, graag gedaan. Bedankt voor het luisteren naar dit gesprek. Om deze podcast te steunen, like deze aflevering, abonneer je op mijn kanaal en klik op het belletje. Hopelijk zie ik je de volgende keer weer.